Goedemiddag, ik ben Pieter van Staalkabelcenter. Een veelgestelde vraag over controle is: welke schuifdiameter heb ik nu nodig bij mijn staalkabel? Hier is een formule voor. Deze formule luidt: staalkabeldiameter keer 33 is de schuifdiameter. We nemen in ons voorbeeld een staalkabel van 3 mm. Deze doen we keer 33 en hier komen we dus uit op 99 mm. Dus bij 3 mm staalkabel hebben we ongeveer deze maat controle nodig. 3 mm en dan een schuifdiameter van 100. Dat is vrij groot natuurlijk. Is het dan niet mogelijk om een kleinere schuifdiameter? Dit kan wel. Kijk dan of je staalkabel een fibercore heeft. Dit zie je aan het bijschrift FC of PP. Die zit dan in de kern en dit maakt de kabel wat soepeler, waardoor een kleinere schuifdiameter mogelijk is. Een kleinere schuifdiameter is natuurlijk altijd mogelijk, maar de staalkabel zal sneller slijten. Bedankt voor het kijken, abonneer op ons kanaal en bekijk ook alle andere filmpjes. Dankjewel!